En dan nou tango. Het Fries Projectorkest heeft een talent op de tango-muziek. Frans Vermeersen die arrangeerde speciaal voor zijn orkest traditionele en moderne tango-muziek. En dat allereer voor een feest na je weekend in de harmonie. Tango Tango heet het. Er is ook een special guest en dat is Karel Kraaienhof, de bandoneonist met zijn ensemble. Denise Rivera is er ook, die zongt tango lieten. En tango is natuurlijk ook doens. Nou, die ontbreekt ook net op dit grote tangofeest. Tango verandert toch je leven en hoe je met mensen omgaat. Schoonheid en ontroering, intensiteit. Het is hele expressieve muziek en het heeft een hele sterke, een hele krachtige werking. Jankend, gevoelig, gepassioneerd. Aan het tango-project van het Fries Projectorkest doggen jong talent, professionals en gevorderde amateurmuzikanten mooi. Ze binnen je speciaal voor uitzocht. Op het repertoire staan moderne en traditionele tango-stikken vermengd met een beetje jazz en Arabische melodieën. Nog een keer doen? Gaat hij nog een keer. Vooraan. Tango is al een tijd lang een interesse van mij. Het is ook een muziek die tegenwoordig behoorlijk veel mensen aanspreekt. Hè, vooral omdat er ook tango-danscursussen zijn. Dus de tango leeft wel. En ik vond het leuk om dat eens te proberen. Ik vind het leuk om te kijken wat je met die muziek kan doen en ook wat je eraan toe kan voegen. Bijvoorbeeld heel belangrijk is dat we hier blazers hebben, wat in de tango-muziek eigenlijk heel ongebruikelijk is. En we maken ook gedeeltelijke improvisaties in de tango-muziek, wat ook niet zo erg gebruikelijk is. Hoe is het om met Karel Kraaienhof te werken? Ja, dat is natuurlijk een enorme leuke ervaring. Iemand die de tango in Nederland echt wel op de kaart gezet heeft. En de tango echt heel populair gemaakt heeft ook. En het is een hele onderlegde muzikant ook. Dus wij spelen met hem een heel beroemd stuk van Piazzolla, dat heet Oblivion. En ja, prachtig arrangement en leuk om dat met Karel te kunnen spelen. Om het spektakel in de harmonie compleet te maken, zal een van de bekendste Nederlandse tango-doensperen, Rob en Ines, op de muziek van Karel Kraaienhof doensje. Tango is eigenlijk heel bijzondere muziek en heel bijzondere dans, want je improviseert alles. Dus niets staat van tevoren vast. Rob die initieert en ik voer het uit. Maar ik reageer ook op de muziek. En als de bandoneon bijvoorbeeld of de viool heel erg jankt of zo, dan kan je daar weer iets mee doen in de manier waarop je een beweging doet. Ja, of ik voel ook dat Rob daarop reageert, dat er een bepaald soort
Ja, het is gewoon spannende muziek. Die je soms tricky muziek. Die je soms eindigt muziek en dan denk je dat er nog een toon komt, maar die komt dan lekker niet. Ja. En zo zit die hele muziek in elkaar. En dat maakt het ook wel spannend om te dansen. Ja. Zijn jullie er alleen voor het mooie plaatje? Dat... Dankjewel. Nou, nee, ik denk dat de muziek en de dans echt bij elkaar horen. Een andere gastmuzikant is Denise Rivera. Ze is opgegroeid in Zuid-Amerika en wennet alweer een heel skoft in Friesland. Deze stijl van muziekjongen is nieuw voor haar. Maar door haar ondervinding in de salsa, flamenco en fado pakt ze het vrij makkelijk op. Ik vergelijk de tango een beetje met de echte blues uit Amerika, zeg maar. Het is echt gewoon de jankend, gevoelig, gepassioneerde liedjes uit Zuid-Amerika. De tango is voornamelijk gaat over de verdriet, verloren liefde, verlang naar iets. Dus het is wel echt heel gepassioneerd. Je kan het misschien vergelijken met de Portugese fado's inderdaad. Maar dus het is echt wel heel gepassioneerd. En zeker als je mensen ziet dansen, dan snap je het helemaal.